Terwijl buiten deze bruid en bruidegom het jawoord gaven, werd er binnen in de parterre van het stadhuis ook geschiedenis geschreven. De carnavalsvereniging uit Keulen was op bezoek in Venlo om een samenwerking aan te gaan met de vastelovensvereniging Jokers. Ich nehme an, dadurch, dass wir jetzt diese Bande knüpfen, dass wir auch, wenn wir Zeit haben, in der Session mal hier nach Venlo kommen und umgekehrt die Karnevalsgesellschaft Jokers vielleicht auch nach Köln kommt. Beelden uit de rijke carnavalshistorie kwamen voorbij, maar ook werden cadeaus uitgewisseld om daarna door de historische binnenstad een rondleiding te krijgen bij Jokers. Ich bin eine Kölsche Jung, wat willst du machen? Ich bin eine Kölsche Jung und jen lache. Ich bin auch sonst nicht schlecht, ne, ich bin brav. Mein Lieblingswörtchen heißt Kölle Alaf. Ich bin 30 Jahre nicht mehr hier gewesen, aber es ist eine wirklich sehr schöne Stadt und wir werden garantiert bald wieder hier sein. Ne? Echt een hele traditionele gezelschap uit 1882, dus je hebt ook een hele lange historie. En je deelt zeg maar een gemeenschappelijke passie, een leiderschap zeggen ze dan in Keulen. En dat is heel erg leuk om elkaar dan te ontmoeten hier in Venlo. Zijn er overeenkomsten tussen Keulen en Venlo? Ja, heel sterk. Dezelfde sfeer hangt in Keulen dan hier in Venlo. Hè, van vriendschap, van samen plezier maken. Dat merk je als je in het centrum van Keulen bent. Dan merk je dat meteen. Dat voelt heel vertrouwd aan of dat je thuis komt. En omgekeerd zie je ook hier dat mensen meteen ook hier zich helemaal thuis voelen. En daarnaast hebben we natuurlijk een hele grote gemeenschappelijkheid en dat is de muziek. Hè? De Keulse muziek die ook heel eigen is. Van oude artiesten, artiesten die al heel lang zeg maar, mee hebben gedaan, maar ook jonge artiesten. De bandjes die Keulenrijk is, die ook in Venlo steeds meer naar voren komen. Er is een hele gemeenschappelijkheid die heel treffend is en die voor ieder van ons eigenlijk nu op dit moment heel mooi is om met elkaar te delen.